Lovebirds. Ja, dat is dit werkje. Aluminium. Ja, de gestileerde vogelkooi. En de helft van de vogeltjes zijn ook aluminium. Kun je hier zien. Dit is aluminium en de andere kant is speksteen. Eerst het speksteen gesneden en gepolijst en daarna het aluminium gegoten en verlijmd met elkaar op RVS pootjes die weer aan de aluminium kooi zitten. Ja, maken ze wat minder oorlog en wat meer liefde. Ja, dat is eigenlijk een beetje de strekking van dit kunstwerk. Het geheel staat op een RVS voets. Hey, vind je mijn filmpjes nou leuk? Geef ze een like en deel ze met je vrienden op social media. Dankjewel.